Het valt me van je tegen dat ik je hier zie, tussen al die NSB'ers. Die bunkerbouwers. Ach, het is oorlog. Het is toch een leuk feest? Ik heb gehoord dat je in het buitenland was. Gelul. Ik heb gehoord dat je in Londen was. Nee hoor, ik zit hier. Zie je toch? Toch jammer dat we niet dezelfde kant vechten. Ja, is jammer. Over een paar jaar vechten de Duitsers en de Engelsen samen tegen de communisten. Daar geloof ik niet in. Maken wij niet meer mee. Eind van de oorlog halen we niet meer. Op Londen, oude spion. Ah, spioneren voor de Duitsers in Londen. Oh, breng je dan een paar nylon kousen voor me mee? Oh, wat heb je daar een mooie brood. IJzeren kruis. Wat stoer Heb je dat dan verdiend? Russische tank opgeblazen. Pauw, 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 pauw. Hier, ik. Heb jij verdiend Lekker, eigenlijk? slik erop. Spioneren is toch veel gevaarlijker. Dit is voor mij. En godverdomme, geef hier. Geef de speelgoed. IJzeren kruis, En kleren.